kennen je als zanger hè, van een band, Marshmallow Moonshine. Het bekt lekker en het klinkt waarschijnlijk ook wel heel lekker. Maar je werkt momenteel aan heel iets anders. Aan een grote kerstshow waar je bij betrokken bent. Kersbedig. Klopt, inderdaad. Wat is het precies? Kersbedig, ja, Kersbedig is eigenlijk een kerstvoorstelling waar muziek en theater eigenlijk samenkomt. Waar eigenlijk alles wat met kerstjes te maken heeft eigenlijk samenkomt. Dus eigenlijk ja, een kerstbelevenis, ga je er weer, maar dan in het theater. En wij komen met deze voorstelling kerstmis brengen in Kapel dit jaar. Dus het wordt een voorstelling waar we sowieso allemaal nieuwe Limburgstalige kerstliedjes tegen huren gaan brengen. Samen met een 19-keppige big band. En dat is eigenlijk de voorstelling Kersbedig. Het wordt gespeeld met een grote big band. Neven het feit dat het natuurlijk allemaal er heel mooi en kerstrijke uitziet. Moeilijk om met zoveel muzikanten samen de muziek te maken? Ja, het is een uitdaging, maar wel echt ontzettend leuk. Het zijn 19 professionele Limburgse muzikanten die hun sporen in Limburg een wieteboet hebben verdiend. En die hebben we eigenlijk, vorig jaar zijn we ermee begonnen met die productie, ze allemaal met kerst allemaal nog een keer samen te hebben. Dus iedereen, ook die band, die kennen elkaar natuurlijk van backstage en van de grotere projecten. En ergens kennen ze elkaar allemaal wel. Maar echt om samen muziek te maken, dat gaat agenda-technisch gewoon bijna nooit. En door zien we eigenlijk, met ons productieteam, zien we er eigenlijk voornamelijk als eerste mee aan de slag gegaan. En die mensen allemaal op dezelfde plek, op dezelfde datum, op dezelfde tijd, op een podium te krijgen, 2 data. En dan even ben je ook nog in de studio te krijgen. Want we hebben, in de zomer hebben we al de liedjes, zeg maar, die nu dadelijk met kerst de route gaan komen, die hebben we toen al opgenomen. Maar dat was wel een feestje. Het was voor onszelf ook een feestje met z'n allen samen te werken doorin. En dat onder de noemer van kerst eigenlijk. Ja. Ja, meer verbinden met kerst dan dat kent ze niet. Ja, en toch wel heel speciaal denk ik ook om het in de zomer al te moeten gaan voorbereiden. Dus, zeker. De kerstgedachte is er dan nog niet gans. Nee, er moesten velen van het dak en dichtsteeds te denken van wat zint dat er geen sneeuw is. Ja, dus dat was wel, dat is gewoon iets aparts. Ja. Maar de liedjes, die gaan ook over het kerstgevoel. En dat kerstgevoel, dat komt... Voornamelijk met kerst komt het echt naar boven, maar dat zit eigenlijk de rest van het jaar door het leven heen. Ja, want als er nou boete komt, mensen hebben die eerste lampjes hangen, dat soort dingen. Dus nu komt het echt, donkere dagen. Met de big band gaat je ook naar die dagen toe dat de optredens komen. Zien er nou nog veel meer repetities? Moet je nou zeg maar, de puntjes op de i zetten? We zien nu de puntjes op de i zetten, ja. Alle repetities die zijn nog geweest. En de eerstvolgende repetitie die we hebben, dat zal in Kapel weer zien, op de dag dat we gaan spelen. Alle stukjes zien af, alle liedjes zien af. Iedereen heeft de spulletjes toegekregen. We hebben de nummers doorgespeeld en ze zijn opgenomen. Nou. Dan komen we zo langzaamaan ook richting kerst komen die liedjes ook uitbrengen. Met videoclips en natuurlijk op Spotify en dergelijke. Zodat mensen dit jaar met kerst al een x-aantal van die liedjes uit de voorstelling. Tijdens het kerstdiner, eerste kerstdag, tweede kerstdag en misschien ook derde kerstdag gewoon nog wel kunnen draaien. En hopelijk dat we zo bij de mensen in de huiskamer ook het gevoel van kerst kunnen brengen. Ja, dat gaan we nu ook alvast doen. We gaan gewoon loesteren naar een van die nummers, Kersbedig. Ik huur een kinderkuurtje zingen, over cadeaus en kerstbel hingen. In de lochten schienen boven mijn kap. Mijn tierne kalden snotterbel, ik loop een kroegen en bestel een lekker gleesje van de Wermzuite wien. En dan in Ens bekruben mich, ja die lach en die gezicht. Duizenden kilometers bissen van mij weg. Ik pak het vliegtuig, ik vertrek en ik breek mijn goste nek. Wil met kerstmis bedig zien. Geweldige sfeer. De mensen voor mij uit wel gelijk aan kerst denken. Ook chocomel, slagroom, dat soort dingen natuurlijk. Dat is goed erbij. Zien dat dingen die mensen ook kunnen verwachten? Ook deze muziek in Dok 6, wat ook komt als eerste. Dus, Zeker. Mensen kunnen verwachten dat die volledige band er is. Mensen kunnen verwachten dat we het kerstgevoel echt naar Kapel gaan brengen. De voorstelling in Kapel die wordt ook iets anders als die in Venlo gespeeld wordt. 22 december spelen we in Maaspoort. 20 december dan in Kapel. Bij iedere voorstelling die gaan we ook maken op de plek waar dat we spelen.
En dat doen we niet alleen, dat doen we ook met de mensen die naar de voorstelling kunnen komen kijken. Deze week kregen alle kaartkopers die er nu al zien, die kregen een kerstboodschap van mij op de mail. Dat is een filmpje van nu Doc 6. En dan werd er eigenlijk gevraagd om er meest dierbaarste kerstwens uit te spreken. Of uit te typen eigenlijk naar ons toe. En daar gaan we wat mee doen. Met alle kerstwensen wordt er iets in de voorstelling mee gedaan. Het kan zien dat ze in vervulling komen. Het kan zien dat ze ergens te zien. Het kan zien dat we door iets met... Ja, ik kan er niet heel veel over gaan vertellen, maar... denk aan als ik een tripje wil naar Vegas 3 weken, dat zou je zomaar eens kennen. Dat ze het in die voorstelling krijgt. Ze kunnen die afzouwkaarten. En doet vooral de wens. Ja. Of een oude gouden ring tussen nog een keer wil hebben. Tot aan een heel fijne kerstwensen. Die misschien niet heen is, maar 10.000 kilometer weer de weg. En ook zo kunnen we in verbinding leggen. We hebben een heel groot team achter ons, dat ons kersengeltjes. Die met die wensen aan de slag gaan. En dus ook die voorstelling, die wordt overal wel bekomen, wordt die anders door die wensen. Ja. Door de wensen van mensen. Dat maakt het dan wel heel bijzonder en ook heel speciaal natuurlijk en spannend als ze er naartoe geeft. Dus, Zeker. Maar het wordt vooral een avond dat ze heerlijk achterhoed kunt zitten, kunt luisteren naar die lekkere klanken. Van allemaal nieuwe kerstliedjes in het dialect. Ja. Wij doen zelf ook dat soort wensen, dat doen we bij het PNM-hoes. Toch gaan we die ook tegenkomen weer. Dat klopt. Dat is inderdaad waar, ja. We gaan een van die wensen, die gaan we hoogstwaarschijnlijk dan meenemen in het hoesbioog. Oké, dus dat wordt ook leuk om naar uit te kijken. Dus, ja. Ik kijk er nu al naar uit. Nee, dat wordt echt tof. Daarom. Doc 6, dat was de eerste. Dat is ergens in december? 20 december is in Doc 6 in Panningen. En 22 december dan in Maaspoort Venlo. En tot aan die tijd komen er langzaamaan de kerstliedjes die gaan we releasen. Zodat we langzaam al een beetje kunnen gaan winnen aan het gevoel van kerst. En misschien zelfs al de liedjes een beetje meezingen in de voorstelling. Dat zou ook leuk zien. Super dat ze heen was. Heel veel succes met hetgene wat ze aan het proberen is. Wat we misschien nog wel door de jaren heen dukker gaan zien. Super dat ze er was. Liet me iets om echt naar uit te kijken. Dus leuk om dat te gaan zien. En om de mensen alvast een beetje in de stemming te brengen, gaan we nog luisteren naar wat muziek vandaag. Sneller als het leeg, ik kon het holen en ik kreeg ons geen loog meer. Het duizelt in de kop. Ik denk aan dich, wie zit er stijs en dat kerstkleedje wo ik smijs. Mijn hart van tot bedaren brengen moet. Hoe de LP klinkt iets van Presley, kreeg het warm als ik denk wie hun met kerstmis bij ik kan zien. En al geloof ik in de stroten van een ongesneerd Berlijn. Leef nog even mij, ik trotseer verdicht erin. Of ik hou met mijn bloed te klauwen, met een weg door een kolenmijn. Ach, zolang ik maar met kerst bij dich kan zien.